En dit is er dan qua uiterlijk een Black Beauty en qua karakter een Fury, maar ze heet Pomona. Kijk, dan zien jullie wat hij of hij temperament heeft. Een hoogtepunt voor Ger. 67 jaar is die en al 30 jaar fokt die paarden. Wat is die mooi. Wat is die mooi. Bescheiden, als hobby. En nu mag zijn paard meedoen op dit wereldtoneel. Nou, ik kan wel zeggen, om hier mee te doen, dan ben je een lotje uit loterij als amateur. Alle wereldtoppers hebben natuurlijk een team van verzorgers, de grooms mee. Maar Ger voelt zich niet te groot om even het rolletje op te ruimen. Er is geen paard bij wat je aan een ton koopt. Staat u gewoon tussen met uw paard? Ja, dat maakt het ook leuk. Dat maakt het ook leuk eigenlijk. Dat het ook soms lukt om, ja, als amateur, want het is eigenlijk amateur. En Angelique uit Bezel is de gelukkige. Zij is namelijk de vaste berijder van Pomona. Het is de eerste keer, ik rij al meer dan 40 jaar, de eerste keer internationaal. Dus ja, ik denk dat het ook de laatste keer zal zijn, denk ik, maar wie weet. Hé, maar Ger, stel je voor. Het ziet er zo goed uit en iedereen denkt hier, wat een wonderpaard. Ik bied daar even een ton voor. Nee. Het zegt geld. Ik heb meer meegemaakt in mijn leven veel uit als dat. Ja. Dus nee. Puur liefde. Ja. Het paard, hè.